dan gaan we nog eens opnieuw foamen, zodat we een beetje kunnen kleien, zodat alles vuil wordt geraakt. Het grofvuil is verwijderd. Nu gaan we over naar een deep cleaning. Dit ontsmettingsmiddel zal zorgen dat de auto terug clean is, coronavrij, en ook dat alle stank uit de wagen gaat.